Welkom bij. Jubileum. Scheidsrechter Simon Mulder, 33 jaar. Zijn vrouw Gerda komt uit Bedum. Dat ligt ook in Groningen. Die had nog bij Arjan Robben op school gezeten. Dat is wel. Oh, dat kan ook nog wel geld gebruiken. Kunnen we storten op Giros? 5-5-5-5. Compliment voor Hiballa. Die had onze ploeg op tiet op de rails gekregen. Dat kun je van de Anas niet zeggen. Paulus Hendrikus Martinus van Boekel. We noemen hem Polleke. 41 jaar en hij komt uit Vierlingsbeek. Polleke, laat er geen gras over groeien. Jij bent de baas, jongen. De meeste vogels van Hully zijn nu het nest gevallen. Daarom staan ze onderaan. Maar we moeten wel uitblieven kijken. Want een adelaar is een linkervogel. Jullie heten voortaan Pechzwolle. Want Ron Jans stopt ermee. Ron Jans had vroeger een Duitse herder. Hij is leraar Duits geworden. Anders kon hij dat beest niet verstaan. We hebben twee vrouwelijke verzorgsters op de bank. Jenny Venema en clubarts Mieneke Vechter. Is dat niks voor ons? Twee van die lekkere wieven. Wat een klojo, die Dirk Vermicelli. Gaat die met zijn 80 kilo op de been van grond liggen. Binnenband beschadigd. Normaal kun je zoiets plakken, maar bij hem gaat dat niet. Is toch wel met die gesloten trainingen. Hakken dicht, mag je de supporters niet meer kijken. Onmogelijk! Nou moeten ze thuis stof zuigen, of ramen schemen, of met het wieven naar de Lidl, of naar Jan Linders natuurlijk. Erschrikkelijk! Onmogelijk! En dat alles is de schuld van de Peter. Erschrikkelijk! Onmogelijk! Schade! Alles de schuld van de Peter. Ik Kees van der Linde, hij die bergwijn in het strafschopgebied wel opgeruimd. Die was echt zat, die viel zo om. Freddy kwam laatst van de training thuis, zette tegen pa. We gaan op vakantie met de trainer. Hoezo, zei pa? Trainer zei, als we zo doorgaan, gaan we naar de Filistijnen. Vorig jaar gingen we met de supporters met de trein naar Almelo. Stond er een oud vrouwtje op het perron. Ik zeg, welke trein gaat er naar Almelo? Zeg ze die gele. Ik zeg maar zo, denk niet wit. Denk niet zwart, maar in de kleur van je hart. Rood, groen en zwart. Onze trainer die had een leuke buurvrouw. Ze belde gisteren aan met Peter. Ik heb vanavond zin om te gaan stappen. Beetje sjuipen, de beesten hangen en daarna een beetje vrijen. Heb je iets te doen vanavond, Peter? Nee, zei Peter blij. Zou je dan misschien op de hond willen passen? Wat een pegel zeg van die Hamlot. Die schiet een ooie ver uit de lucht. Dat komt mooi uit zaterdag. Ik moest laatst een goochelaar hebben voor een feestje. Heb ik die broer van Tommy Beugelsterk gebeld? Zegt hij rustig. De trainer werd zondagnacht gillend wakker. Hij had gedroomd, zei hij. Het was 6 januari en er stonden drie koningen voor de deur. Christian Santos, Bjorn Flemings en Sjoerd Aas. We komen uit het zuiden. Kunnen we bij jou terecht? De herberg de Goffel, die zit vol. Ik zei nee Peter, dat is zeker een grapje. Weet je wat hij zei? Duitsers maken geen grapjes. Balla, onze trainer, had de club goed vertegenwoordigd in Voetbal Insight. Positief, klasse jongen, je bent goed bezig. Dat was hij weer. Hoi, houden wij. Houden. We zien elkaar weer. Houden wij. Volgende keer. Tot volgende keer. Hoi en tot volgende keer. Hallo.